Begonnen damesvoetbal. Vorige week kost er al zien dat de dames van Lin goede zaken deden door concurrent Ruiver uit te schakelen in de strijd voor het kampioenschap. Het verschil is 3 punten, er moest nog maar 1 wedstrijd gespeeld worden. De kampioenswedstrijd en die vond afgelopen zondag plaats op het sportpark in Lin. De damesvoetbalteams die hebben soms wel eens moeite om genoeg man op een been te krijgen. En dat geldt ook voor de tegenstander van Lin van afgelopen zondag. Gelukkig kwamen ze toch opdagen en werden er een kampioenswedstrijd gespeeld. En daarin duurde het even voordat de sneltrein van Lin op gang kwam. En de minimale voorsprong had de ploeg opgebouwd. Maar in de tweede helft zou Lin toch nog uitlopen. Verzin de 3-0 na een foutje van de keepster van de gasten uit Meelig en Herkenbos. Even later dan de corner voor Lin. En de kopbal is vrij en de score werd op 4-0 gebracht. En zo kreeg het kampioenschap op eigen veld in Lin toch nog de nodige glans. Zou het er dan bij blijven of komt er nog een 5e treffer? De 5e treffer komt er ook nog. En dan is het feest natuurlijk compleet in Lin. Het kampioenschap eigenlijk al behaald een week eerder door een 1-2 zege op de directe concurrent Ruiver. En in de kampioenswedstrijd loopt het zoals verwacht. En dus kindergevierd gaan weer bij het laatste fluitsignaal. De dames van Lin kampioen volgend jaar naar de 4e klasse. Dankjewel. Trainer, is dat angstzweet op een ruk of dat Nee, niet? dat is geen angst, weet maar. Alle vertrouwen erin gehad. Ja, we hebben wel verdiend. We zijn terechte kampioen. Dus Vandaag toch nog heel even spannend, die eerste helft. Het kwam langzaam op gang. wij hebben te veel kansen nodig. Ja, daarna leeft het weer een beetje, dus maar verdiend gewonnen. Uiteindelijk 4-0 hè. En ik vind het fijn dat Herkenbos gekomen is, want je hebt problemen met spelers, dat ze net erbij jaaien. Gewoon Ben het je eerste- nog niet doorgegaan? Ja, dat was eerst niet doorgegaan, maar het is fijn dat ze zijn gekomen. En nu gaan we feesten. Dat zou ik zeggen, fit. Hey, bedankt voor het komen. Hè. Proost. Dank je. Verdiend denk ik. Ja, dat dacht ik. Voorbij, nou, dus alle wedstrijden, dus ja, goed gedaan. Dankzij dit team, hè. Lekker, jongens. Vandaag toch nog even spannend natuurlijk, die eerste helft. Het begon best wel moeilijk, dus, maar uiteindelijk 4-0 was toch nog goed gedaan, maar het was best spannend. Ja. Eigenlijk heb je hem vorige week gepakt. Eigenlijk hebben we hem vorige week gepakt, maar we moesten nog afmaken. 1 puntje wordt genoeg, dus, maar ja, we willen natuurlijk winnen, dus 3 puntjes blijven in Lin en we zijn kampioen aan terecht, denk ik.